Goedemiddag beste kijkers. Het is vrijdag 20 februari en Jeugdparlementjenes loopt ten einde. Wij brengen u rechtstreeks verslag van de gebeurtenissen in de plenaire zitting en daarbuiten. Het eerste opmerkelijke nieuws van vandaag kwam al vroeg binnen, of moet ik zeggen laat. Na een wilde nacht hadden de senatoren moeite met op tijd in de Senaat te geraken. Pieter de Smet was erbij. Excusez-moi, où est tout le monde de la fraction à la droite? Je pense que la fraction à droite a un peu du mal à se réveiller. Vu la tête du président du parti ce matin, je pense que la soirée pour eux a été très rude. Ils ne sont... Parce que nous avons dit rendez-vous à 9h, ils ne sont toujours pas là. Vive la démocratie. Merci. Quelqu'un peut réagir qu'il n'y a rien de personne à la fraction à la droite? Excusez-moi, we was die fractie deze ochtend? Mijn fractie deze ochtend? Je bent een beetje te laat toegekomen. Ja, mijn fractie deze ochtend, ja. Ce matin, je pense que la majorité des sénateurs sont arrivés en retard. Des événements assez tard dans la nuit sont arrivés hier et je pense que tout ça a fait que notre nuit a été assez courte. Mais Abermaz et Dewey étaient à temps. Ils étaient ici à 8h10. Ils étaient ici à 9h. Gelukkig kunnen wij wel op tijd uitzenden. Onze collega Alexandre Braakman staat in de plenaire zaal waar momenteel het wetsontwerp rond justitie wordt gestemd. Alexandre, hoe is het tot nu toe verlopen? Alors effectivement, je suis actuellement en direct du Sénat pour assister au vote en fait sur le projet lié à la justice. Donc il faut le savoir, en ce début de séance, on a déjà vu apparaître pas mal de divergences d'opinion, notamment l'éternelle différence entre la droite et la gauche. Bon, il semble quand même possible de trouver un consensus, on a vraiment ce sentiment, mais quand même on a le sentiment également que les deux parties vont devoir mettre un peu d'eau dans leur vin pour pouvoir justement conclure un accord positif par rapport à ce projet de loi. Donc je vous rends l'antenne tout de suite et on se retrouve dans quelques minutes pour le verdict final. Effectivement, je suis toujours au Sénat pour assister à ce projet de loi. On a assisté à un débat vraiment très intéressant, très long, sur un projet compliqué et qui aura quand même pas mal divisé les partis, en fait, plus que prévu encore. Ce qui est très clair, c'est qu'il y avait un sujet dans ce projet qui avait plus de problèmes, qui posait plus de problèmes que d'autres, et c'est celui lié à la condamnation pour délit terroriste. Des discussions qui ont donc été très dures à ce moment-là, qui ont été interrompues par la sortie brutale de plusieurs sénateurs en plein milieu de la séance. Bref, c'est un peu difficile de reprendre tous les esprits, mais au final, ce qu'il faut retenir, c'est que contrairement à ce que l'histoire nous fait croire, il vaut toujours mieux se battre par les voix que par les armes. Et cette édition 2015 le rappelait parfaitement dans une période où l'obscurantisme et le radicalisme tentent de dédémocratiser notre société. Au final donc, un projet de loi accepté. Moi, je vous rends une dernière fois l'antenne et je vous souhaite à tous une très bonne soirée. Zowel ons redactieteam als de senatoren waren de voorbije week actief op de sociale media. Een compilatie van de mooiste fragmenten van de voorbije simulatie. Ondertussen is het debat rond defensie, het wetsontwerp van minister Jimmy Loos, volop bezig. We kijken nu naar het verslag van Ditte van Donink en François Questiot. C'est avec des pieds de plomb et beaucoup de retard que certains sénateurs se sont rendus à l'hémicycle ce matin. Au programme de la matinée, le projet de loi sur la défense du ministre Jimmy Loos, qui nous donne son avis sur les débats. Il y a eu des hauts débats, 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 des hauts débats. En dan? Certains moments, j'ai regretté le grand formalisme et le chipotement sur certaines fautes d'orthographe ou des détails qui me semblaient complètement, disons, irrelevants ou peu pertinents pour le projet de loi. Bien que j'ai été très heureux de l'implication des sénatrices Rabelais-Maritain dans les compromis sur leurs propres amendements, sur la semaine de la défense et le débat stratégique, à part ces articles-là, j'ai dû regretter que le reste du parti ne soit pas plus impliqué dans la poursuite des débats. On ne peut pas dire de tous les sénateurs qu'ils ont été grands le soir et grands le matin.
Le ministre Loss a très vite compris ce fait. Je crois que tous les partis aujourd'hui ressentent un peu les excès de la veille et que ça nuit peut-être un peu à la bonne tenue des débats. Mais je pense qu'ici, après la pause, les sénateurs ont compris l'importance du projet de loi et vont se voir avoir un regain d'énergie pour la suite des débats. I would, but first of all, let me say I must apologize for acting stinking, treating you this way. Cause I've been acting like sour milk all on the floor. It's your fault you didn't shut the refrigerator. Maybe that's the reason I've been acting so cold. If I could escape and recreate. Et si aujourd'hui certains ou certaines se rappelaient de leur amourette de la veille, d'autres passaient déjà à autre chose, ce qui promet de futures disputes. Bordel de merde! Je commence à en avoir plus que marre de vos ordres. Ontspanning na de inspanning. Onder dit motto bracht het leukste duo van de Rode Plusje Entertainment in de Senaat. Een best-of door Laurens Bammens. Lewis, I did not lick the balls of that line. Ja, dat is gelijk. Ik ging ook eens meewandelen in de Gay Pride. Allee. Ik durf soms wel eens fruit te eten, maar enkel als ik in een heel avontuurlijke bui ben. Nee, maar ik was mee aan het wandelen en ik had er wel direct veel aantrek van vrouwen. Hè. En je zag ook al die mensen in het publiek kijken, die ziet er mij echt niet lesbisch uit. Onze hoofdredactrice wil graag weten hoe de SM was gisteren. Het was in orde. Heel veel koffie drinken. Onverwacht nieuws ook van op onze eigen redactie. We zijn nog niet helemaal bekomen, dus laten we onze hoofdredactrice zelf aan het woord. Beste senatoren, beste collega's. Ik heb graag als journalist gewerkt. Ik heb jullie graag kennis laten maken en op de hoogte gehouden van de politieke wereld, maar ik kon mijn mond niet meer houden. Daarom heb ik beslist om de overstap te maken en niet langer toe te kijken, maar zelf actief deel te nemen aan politiek. De politieke voorkeur die ik al langer koester, die heb ik dan uiteraard ook verkozen. En ik stap dus over naar de partij Dewey van mevrouw Castillo, die hier naast mij staat en die ook nog een kleine aankondiging zal doen in verband hiermee. Le parti Dewey est bien évidemment très heureux d'accueillir une nouvelle sénatrice et est encore plus heureux que son choix s'est orienté vers notre parti, qui est, je le rappelle, le parti des alternatives. Ik zal jullie missen, lieve collega's. Ik wens jullie nog veel mooie jaren toe als politiek journalist en misschien, wie weet, ooit weer als collega's. Zeker trouw aan de grondwet en aan de wet van het jeugdparlement jeunesse. Ik zie eerlijk gezegd het probleem helemaal niet. Ik bedoel, ik ben heel blij dat ons Belgisch volk zich interesseert in de politiek en dat daar wordt in geparticipeerd. Ik zie het probleem niet. Bovendien wijst het weer op zo'n hypocrisie. Want als het gaat over de grondwet te wijzigen en daarbij ook de grondwet volgen, namelijk artikel 195, dan zijn we een simulatie en dan wordt dat niet gevolgd. Maar in zo'n geval is daar zo'n schandaal. Ik snap het niet. Echt. Ik sta versteld. Ik begrijp niet hoe dat zomaar iemand bij... Attends, je fais une interview. Breaking news, we hebben een nieuw scenario. Ton frère Benjamin. Ah, oui. Ben voilà, y a pas de problème. On a enfin trouvé un nouveau sénateur. Donc Julien Kerknaoui a décidé de nous rejoindre. Il n'avait plus envie d'être journaliste. Il a décidé de se reconvertir vers le monde politique. Et donc on est très fiers de l'accueillir chez nous. On espère qu'il sera bien accueilli par l'Assemblée. Et je pense que le débat va pouvoir se poursuivre de manière absolument sereine. Merci beaucoup. En ook de voorzitter van de partij Rabelais Maritain, Olivia de Calatay, bekende kleur. J'ai essayé vraiment, j'ai voulu, j'ai vraiment compté de pouvoir mériter et parvenir à mener à bien le parti Rabelais Maritain. Mais c'était plus possible et là, avec mon jeu complète, je me sens appelée à la gauche, je me sens vraiment, je pense que je pourrais vraiment être beaucoup plus à ma place. Naast mij staat ondertussen Carlo Laga, ondervoorzitter en mede-organisator van Jeugdparlement Jeunesse. Dag meneer Laga, hoe is de simulatie tot nu toe verlopen? Ik denk dat het over het algemeen wel zeer vlot verlopen is. We hebben soms wel eens tijdsverlies gehad tijdens de behandeling van de wetsontwerpen, maar we hebben er altijd eens proberen om terug bij te werken. Dus ik denk dat over het algemeen wel vlot verlopen is. Natuurlijk zijn er wel altijd een paar agiteurs in de zaal, maar dat kan enkel maar de sfeer verbeteren. Dus u bent over het algemeen wel tevreden? Inderdaad, ja.
zijn we natuurlijk wel altijd een paar aspecten die kunnen verbeterd worden naar de toekomst toe. Maar over het algemeen kan ik wel spreken van een geslaagde editie. Kunt u misschien kort voor onze kijkers toelichten wat de hoogtepunten waren deze week? De hoogtepunten denk ik vooral dat het Jeugdparlement Jeunesse echt een signaal geeft dat we een visie hebben op wat we kunnen doen met landverdediging, zoals u daarnet hebt kunnen zien in de plenaire zaal. Ook hebben we aan de buitenwereld kunnen laten zien dat we echt streven naar een degelijke federale staat. Ook justitie wordt nu behandeld, dus ik ben benieuwd wat daaruit gaat komen. Dat is nu aan bespreking toe. Maar ook asiel en migratie, dat was echt een heel boeiend debat. Toch zeker actueel ook naar aanleiding van terugkerende Syrië-strijders, van wat we moeten doen en hoe ze moeten opgevangen worden. Dus ik denk dat overal het algemeen een goed debat was. En komt u volgend jaar terug, misschien als voorzitter deze keer? Die kans sluit ik zeker niet uit. Je weet nooit wat het lot gaat brengen. Ook mijn professioneel leven, dat nadert steeds meer en meer. Dus maar ik sluit het zeker niet uit. Dank u wel. U vraagt zich waarschijnlijk af wie deze briljante reportages maakte tijdens deze week. Normaal gezien staan zij achter de camera, maar Bo Alfaro de Creton en Pieter de Smet zetten hen vandaag in de spotlight. J'ai beaucoup apprécié le travail des journalistes pendant cette simulation. En tant que quatrième pouvoir, ils ont rempli un rôle crucial qui a permis le bon déroulement de la simulation du JPJ 2015. J'aimerais aussi savoir quel est le parti qu'ils ont trouvé le plus intéressant lors de cette simulation. Als ik eerlijk moet zijn, dan vind ik geen enkele partij echt interessant. Maar als ik er toch één moet kiezen, dan kies ik Rabelais Maritain, want zij zeiden eigenlijk niet veel, maar als ze iets zeiden, dan ging het over een pinguïn. Dus. De pinguïn, de ijzerwet. De pinguïn heeft dit aangebracht aan de pinguïnraad, heet de pinguïn Doorn. Beste journalisten, we zijn allemaal zeer tevreden senatoren. Maar wanneer zijn jullie tevreden op het einde van de dag? Vraiment content. La première chose c'est quand je dors, parce qu'il n'y a rien de plus important pour moi que de dormir, parce que je suis comme ça. Et la deuxième c'est que quand vous rigolez à des vannes qui sont vraiment nulles en fait, parce que je trouve ça vraiment marrant. Voilà. Aangezien het persbureau nogal gesloten is van de wereld die wij als politici beleven, vroeg ik mij af wat het zotste is dat er gebeurd is deze week op de perskamer. Ons favoriete moment was toen dat François elke avond na de redactievergaderingen begon te zingen. Zoals nu. Quoi? Mes chers parents, je vole. Je m'enfuis pas, je vole. Sans fumée, sans alcool. Wat doe je met een zieke pizza? Die moet je natuurlijk naar het pizzaziekenhuis sturen, hè? Dat is normaal. De pizza, ja, de dokter, zou ik zeggen. En of anders de kok. Want als de ingrediënten niet goed zijn, ik kan niet praten. Zie pizza, I don't care. In de vuilbak smijten en vragen aan mijn ma om nieuw in de hoofd te steken. Hè. Al het beeldmateriaal dat jullie vastleggen tijdens deze week, wordt dat gewoon bijgehouden door jullie in een geheim dossier, zodat jullie dat nog eens kunnen herbekijken en kunnen lachen met ons. Ik had het misschien gebruikt in mijn volgende film. Ja, ik heb één pertinente vraag aan de journalisten en meer bepaald aan de journaliste Anne van der Rostijnen. Deze simulatie gaat vooral over ons, de senatoren, de ministers en de wetten die wij stemmen. Nu is het niet lastig voor het ego van mevrouw van der Rostijnen dat de reportages nooit over haarzelf gaan. Heeft ze daar geen last mee? Beste kijkers, hiermee ronden we het journaal af. Ik wens jullie nog een fijn weekend en graag tot volgend jaar.